Die 10 jaar missie in Afrika kwalificeer ik als de beste van mijn leven. Ik heb thuis een uitstekende opvoeding gehad en ik ben heropgevoed door de cultuur van Afrika die zo rijk is. Ik ben nu 84, nog dagelijks ben ik daar dankbaar voor. Niet in Afrika, maar op het terrein van het bekende tuinbouwbedrijf Nunum Sade aan de Napoleonsbaan in Nunum treffen we de missionaris. Dit is zijn geboortegrond. Hier speelde hij als kind. Het bedrijf werd opgericht door zijn vader en moeder. Ze komen beide oorspronkelijk uit Rotterdam en ze komen beide uit zakenfamilies. Maar ongelukkigerwijs is mijn vader geen zakenman, maar meer een levensgenieter en een kunstenaar. En hij laat zich uitkopen. Heeft dan een hoop geld en leert mijn moeder kennen. Maar als ze 3 kinderen hebben, dan zegt mijn vader, ik moet uit Rotterdam weg. Het is me hier te druk, te lawaaierig, het stinkt hier. En dan in 1915 vertrekt mijn vader naar Nunhem. Een heel klein dorpje met een dorpskerk en, zoals vader dan schrijft, Rooms-katholiek zoals het moet zijn. Vader en moeder komen daar, kopen dan een kasteeltje met bijgebouwen. Aan de ene kant, dat is een hele grote boerderij, koopt hij ook. En hij koopt een 20 hectare land. En even later komt er ook nog een middeleeuws klooster wat op die terreinen staat. En dat staat leeg. En wat doet hij dan in korte tijd? Hij heeft contact gekregen met de tuinbouwconsulent in Maastricht, Ab Sprenger. En die haalt mijn vader over. Meneer Bennens, laat ons tuinbouwzaden gaan vermeerderen. En zo wordt de kiem gelegd van Nunum Sade. Zaadvereniging Nunum. Dat is vastgelegd in het eerste embleem door mijn vader getekend, want hij kon prachtig tekenen en schilderen. En dat staat namelijk groot in steen onder de huidige vlaggenmast. Maar mijn vader overlijdt vrij plotseling in 1929. En dan zitten we in de wereldcrisis. Dat bedrijf is dan nog heel jong. Er is weinig of geen winst gemaakt. Dan zegt mijn moeder, het is het levenswerk van mijn man, dat zet ik door. En we mogen blij zijn dat mijn moeder dat kloeke besluit genomen heeft en uitgevoerd. Want op het ogenblik is inderdaad Nunum Sade een global player, een kleine multinational. We mogen dus rustig zeggen dat het bedrijf de wind mee heeft gehad. Wij zeggen dan, op dat bedrijf heeft de zegen gerust. En dat vader te vroeg overleden is, heeft misschien te maken met de tekst uit de mond van Jezus van Nazareth: als de graankorrel niet in de aarde valt en sterft, zal ze geen vrucht voortbrengen. Maar als hij sterft, zal hij 100-voudig vrucht dragen. Men vraagt mij wel eens of ik nog op het bedrijf kom. Ja, maar wel steeds minder. En dan kijk ik als ik wegloop achterom en zei, misschien voor de laatste keer. Het gaat jullie allemaal goed. En hopelijk tot ziens.